Maar ik vind het oprecht wel heel leuk. Ik wil nog een hangbrug daar in het midden maken. Succes bij de maan! Sorry! Nee! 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 Nee, ik weet het wat gebeurt. Nee! Ik weet het. Hey, hallo en welkom! Leuk dat jullie er weer zijn, jongens. En meisjes, mag ik niet vergeten. Vandaag zijn wij wedergekeerd in Content Veen. Wauw! En ik ben hier lekker in Kingdom Tooter, alsof het niets is. Hallo Bijtje, hoe is het nou? Ik liep vandaag door de server en het viel mij op dat bij de bank nog steeds het plafond daar gewoon niet is gefixt. Als ik er eventjes naartoe ga, dan kan ik het ook gewoon goed laten zien. Nou, het ziet er echt niet uit. Er is gewoon een gat hier aan beide kanten van de berg, want die is helemaal gesloopt zodat er ruimte was om de bank te maken. Hallo Creeper trouwens. En zoals je ziet is het ook aan de andere kant niet helemaal netjes. Dus sowieso wil ik dat vandaag gaan doen. Ik heb nog meer plannen wat ik allemaal wil gaan doen. Maar eerst gaan we even laten zien welke gelukkige persoon, ik weet niet hoe je dat zegt, er op de muur terechtkomt. Want wij hebben weer een nieuw abonnement erbij, jongens. Net zoals Marieke B., Tostiman en Tijn Koemans. Dat zijn allemaal nieuwe abonnementen op mijn kanaal. En vandaag hebben wij It's Boy NL 2 november. Dankjewel voor het abonneren, maat. Wil je nou ook op deze prachtige muur terechtkomen, dan moet je zeker even abonneren. En reageer even dat je bent geabonneerd, want dan geef ik jouw reactie een prachtig hartje. Hoe leuk is dat nou, jongens? Kom op nou. Maar goed, laten wij beginnen met wat progressie voor vandaag. Jullie vonden mijn timelapse van vorige video, vonden jullie allemaal erg leuk. Ik heb de positieve reacties gelezen en ik heb alles gezien. En zelf vond ik het ook echt amazing. Dus vandaag wilde ik dat weer doen. En ik dacht van, wat kan ik nou perfect gaan timelapsen? En toen dacht ik heb al mijn berg hier mooi gemaakt. Maar daar, hier en daar en daar en dit gat daar ook, weet je. Het ziet er allemaal nog niet echt mooi uit. En er spannen van allemaal beesten en er moeten nog bomen opgeplaatst worden. En het moet allemaal nog een beetje netter eruit zien. Dus je hoort de muziek al opkomen. Ik ga er spulletjes bij elkaar halen. En dan is het tijd voor een prachtige timelapse. Dat jullie een beetje hebben genoten van de timelapse. Het heeft me in totaal 2,5 uur gekost om dit te bouwen. Ik vind het niet zo heel lang. Ik bedoel, ik ben ook nog lang niet klaar met alles in principe. Maar ik vond het wel mooi voor nu geweest, want het is etenstijd. En ik wilde origineel alles in één keer doen. Ik heb een beetje mijn best gedaan bij deze. Dus ik dacht van, nou weet je, dan doen we de volgende keer doen we wel de rest. Gewoon hier, zoals nog steeds dat gat waar ik het over had. Maar ik vind het oprecht wel heel leuk. Ik wil nog een hangbrug daar in het midden maken. Of niet, ik twijfel. Het zijn wel twee perfecte bergen. Verder moet ik het vanaf deze kant nog mooi maken. Want het is nog niet echt heel bijzonder vanaf deze kant. Als je het zo ziet, weet je, het zijn twee random punten. Maar vanaf de vallei, als je er naartoe kijkt, dan ben ik er toch wel erg tevreden mee. De spulletjes liggen wel nog boven. Het heeft me heel veel rotzooi gekost. Ik heb helemaal een nieuwe shovel moeten maken. Ik heb van alles moeten doen. Ik heb mijn hele Reno-ragger moeten repareren. Heeft me helemaal naar de net. Ik moest zoveel doen, jongens. Ik moest oprecht zoveel doen om dit gewoon in één keer voor jullie te kunnen maken. Dat jullie een leuke timelapse hadden om naar te kijken. Voor nu ga ik even lekker avond eten. En dan daarna gaan we gewoon weer verder met Minecraft. En zo keren wij terug. Maar in plaats van alleen na etenstijd is het een hele dag later. Ik had gisteravond geen tijd meer om verder te gaan. Dus we zijn gewoon weer een dag later teruggekeerd.
En ik ben echt blij als ik naar mijn bergen kijk. Ik ben er nog steeds zo blij mee. Laten we even wat eten regelen. En dan gaan we wat leuks doen. Justin en Rick zijn online. Rick die zei dat Justin AFK was bij zijn ijzerfarm. Hij heeft een Iron Golem farm. En hij zei dat Justin daar AFK was. Dus ik vraag al gelijk aan Rick. Zullen we Justin even gaan pranken? En Rick ging gelijk akkoord. Dus ik ga even wat eten pakken. En dan gaan we even een leuke manier bedenken om Justin te pranken. Ik besef me nu pas. Mijn bergen zijn ook helemaal ondergesneeuwd inmiddels. Oh my days. En dat is perfect eigenlijk. Dat die hele berg is ondergesneeuwd. Dat maakt het alleen maar beter. Kijk, daar hebben we Rick, jongens. En hij heeft geen idee dat ik op mijn berg sta. Ah, kijk, we hebben hem. Daar staat hij, hoor. Hij zat gewoon AFK bij zijn ijzerfarm. Oh my days. Ja. En hij heeft gewoon, kijk, dat ijzer. Vieze grinder. Kom, we moeten iets doen. Bordje, en hij heeft hier een bordje staan met als ik hier sta, ben ik AFK. Als ik hier sta, ben ik AFK. Weet je nog de raket? Ja. Zullen we een raket naar boven sturen? Ik kan hem onder hem bouwen. Dat we hem naar boven sturen. Dat vind ik een goeie, oké. Dat vind ik een hele goeie. Laten we hem naar boven sturen. Wat heb je daarvoor nodig allemaal? Weet ik niet. Slimeblocks? Wacht, we vliegen gewoon naar mijn raket en kijken gewoon hoe die in elkaar zit. Ja, kijken wat er ook weer op zit. Ja. Oké, ik ga de observers pakken. Ik ga de sticky pistons pakken. En dan gaan we kijken of wij Rick ook, of ik bedoel Justin ook met de raket de lucht kunnen schieten. Nou, sticky pistons heb ik al. Observers heb ik nog niet. Maar die kan ik zo regelen. Hoppakee, hier. Kwartsblokken. En that's it, toch? Meer hadden we niet nodig. Nope. Nou, laten we teruggaan. Dat gaat echt leuk worden. Hoe start je de dingen überhaupt? Door een blokje hier in het midden onder te zetten. Daar moet een blokje komen. Ja. Oké. Ready for launch? Justin, doe de groetjes bij de maan. Komt ie. 3, 2, 1. Oh, jij vliegt ook echt omhoog. Doei, Justin. Succes bij de maan. Sorry. Justin, je kan het. Oh, dat vind ik wel leuk. Nou, wij wachten wel bij je ijzerfarm. Wij zorgen wel voor de rest. Oh, maar deze wat goed dit, ouwe. Ik ga echt lachen, joh. Komt hij zo net komt terug. Hij boven. Komt hij terug, inderdaad. Technisch gezien, hij is nog in dezelfde chunk. Volgens mij zou hij gewoon alsnog inderdaad zijn shit moeten krijgen. Had hij een light roam, ja, toch? Ja, ja, ja. Oké, prima. Nee, dan is het veilig. Nou, kijk hoe hoog die al is. Wat goed. Is er ook niet zo'n soort raket idee, maar die hem dan naar opzij stuurt? Die heb je ook. We zouden hem nu kunnen stoppen en dan opzij sturen naar de middle of nowhere. Gast, hij staat hoog. Dat is amazing. Eigenlijk moeten we nu de raket weghalen en gewoon een platform bouwen. En dan snapt hij al helemaal niet hoe die hierboven is gekomen. En dan gewoon met grassblocks en gewoon een boom neerzetten. Ja, een skyblock maken. Ja, maar dan moet hij gewoon een paar blokjes naar beneden. Wacht. Ja, we gaan een skyblock vormen. Maar ik ga blokken halen, oké? Oké, ja, ja. Ik ga van alles halen. Zorg jij dat hij een paar blokjes lager is. We gaan hem een soort van skyblock geven. Dat hij helemaal gewoon echt zo verward is hoe die daar zo boven komt. Kijk, die raket denk je, oh, ik ben gewoon omhoog gestuurd. Maar als hij daar op een skyblock staat, denk je echt... Oh, maar deze? Nee. Hoe dan? Ik dacht dat ik zo zachtjes landen. Nee, Justin is er. Dit is niet lief. Nee, waarom ben je er nou? Nee, hij is er. Oh, ja. We waren bijna klaar. We wilden je nog een heel eiland geven en een skyblock en weet ik veel wat. Ja, dat ga ik niet zeggen. Dat is geheim van... Staatsgeheim. Video. Nou, prank voor de helft gelukt. Voor de helft niet, voor de helft wel. We gaan nu gewoon rustig terug naar huis en dan gaan we verder met ons leventje. En ik heb nog een leuk idee, jongens. Ik heb nog een heel leuk idee. Nu ik toch een beetje in de pranksfeer ben, denk ik dat ik wel wat leuks weet. En dat is namelijk Mount Rigmor. Rick had hier een tijd geleden zijn hoofd in de berg gebouwd. En die heeft hij nu in zijn eigen basis ook ergens staan. En ik dacht, wat nou als we die even vangen voor Mount Maxmor in plaats van Mount Rigmor? Dus moeten we heel voorzichtig, zonder dat hij het eigenlijk doorheeft, moeten we hierheen gaan. Want ik weet dat Rick gewoon bij zijn basis is hier. Maar kijk, hier heeft hij Mount Rigmor staan. Dus wat nou als wij daar gewoon inderdaad mijn hoofd van maken? Dat gaat oprecht heel leuk zijn. Wat heeft hij daarvoor gebruikt? Hij heeft dat soort steen. Hij heeft die en cobblestone. Ik wil een beetje dezelfde soorten steen gaan gebruiken. Oké, het is tijd. Het is go time, jongens. Het is go time. Laten we heel voorzichtig die kant op gaan zonder dat hij het doorheeft. Dus ik moet echt een brede bocht eromheen maken. En ik mag geen vuurwerk vanaf nu meer gebruiken, want dat hoort hij. Vuurwerk hoort hij van heel ver. Kijk, daar is Mount Rigmor. Oké, dit gaat goed. Dit gaat goed. Nou, let's go. Oké, daar zijn we. Daar zijn we. Het is zover. Let's go. We doen het snel, zo snel mogelijk. Oké, hij is al heel ver, jongens. We zijn echt al heel ver. Ik hoef alleen nog maar een beetje zo te doen. Zo, en dan die rare, creepy ogen eromheen. Weet je wat? Ik vind hem zo wel mooi geweest. Ik vind hem zo eigenlijk wel simpel. Hij hoeft helemaal niet zo heel moeilijk te zijn. Dat is het voordeel hieraan. Hij kan gewoon serieus... Gewoon alleen het hoofd moet een beetje aangepast zijn. Hij is zo lelijk en hij klopt voor geen reet. Hij klopt helemaal niet. Oké, maar alsnog vind ik hem goed. Ik vind hem goed voor nu.
Dan gaan we nu aan Rick vragen hoe het met Mount Rigmor is. Dat ik zeg dat ik hem misschien wel terug wil bouwen. Hallo? Hallo? Hey. Hey, waar ben je? Hallo. Oh, je bent hieronder. Wat wel? Dit is je nieuwe... Je hebt me gewoon helemaal ingericht en zo. Damn. Zeker. Heel lijp. Je had het net over Mount Rigmor en ik dacht misschien is het wel leuk om een nieuwe te bouwen. Maar ik weet niet hoe die eruit zag, Mount Rigmor. Wil je een voorbeeld zien? Ja, sure. Hoezo een voorbeeld? Zeg maar niet dat je hier ook een hebt. Nee, je hebt er niet hier ook een, toch? Nee! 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 Nee. Wat vind je van je Mount Rigmor? Hij is zo mislukt. Nee. Nee. De mond zit veel te laag. Dit wist ik helemaal niet. Hoe lang zit dit hier al? Net. Ik kom echt net aan, zeg maar, ervan terug. Ik was er net mee bezig. What? Maar die mond zit veel te laag. Ja, het eentje omhoog moeten. What? Ja. Dit is een goeie. Ja, de prankoorlog. Ja. Ja, we gaan gewoon verder hoor. Mijn pandaverblijf gezien. Ja, pandaverblijf heb ik nog niet gezien. Ja, waar zijn je panden? Oh, huh? Ik moet hem nog een naam geven. Ja, weet ik niet. Maar je kan nog een panda kopen en dan kan je breeden. Dan heb je meerdere. Dat is waar, dat is waar. Dat is wel een goeie toe, hoor, moet ik zeggen. Zeker. Oh, hey, wat is dit dan? Huh? Ja, dat is mijn oude kistenkamer. Oh, maar deze. Oh, dankjewel. Me even aan. Nee, die gaan we niet aandoen. Ik wil dus legit aandoen. Zullen we Justin proberen te beten? Dat hij zijn kleding uitdoet en dan maken we een heel Curse of Binding pakje voor hem. Heeft hij in zijn eigen huis nog staan? Een Curse of Binding pakje. Ja, een oranje pak, helemaal Curse of Binding en dan met een Curse of Binding pumpkin erop. Ja, maar je kan maar één ding tegelijk droppen, toch? Ik weet wat. Stel nou zeggen van, we maken een soort laboratorium of zo. En zeggen, oké, Justin, je moet even in een testruimte gaan staan. En dan zijn hier allemaal droppers of dispensers, één van de twee. Ik weet niet welke het precies is. Als je er tegenaan staat en wij drukken op een knopje, dan is het gewoon bam, bam, bam. Heeft hij alles in één keer aan. Nee, het zelf aan te doen. Ja, dat serieus. Kan niet. Ja, dat kan wel. Oké, waar doen we dat, het laboratorium? Ja, niet hier. Oké, ik ga wel... Ik ga kwartsen, we gaan gewoon nog meer pranks. Dus het wordt de derde prank in één video. Weer op Justin. Mount Rigmor, oké. We gaan de laatste prank voor vandaag uitvoeren. En hebben we gewoon 3 pranks op 1 dag uitgevoerd. Dat slaat helemaal nergens op, maar ik vind het echt veel te leuk. Komt-ie. Ja, alles. Alles! Oké, dan kunnen we hem compleet uit de Curse of Binding pakje geven. Okay. Ik bouw wel even een lab hier gewoon. In Kingdom Tooten. En dan regelen we het. Wacht 2 seconden. Ik zoek wel even een leuk plekje. Ik vind dit een mooie plek voor een lab, jongens. Ik vind dit een prachtige plek voor een lab. Laten we hier dan ook even een ingangetje maken. En is het zover. Oké, Rick en ik zijn nu een lab aan het bouwen. De ingang is soort van gemaakt. Ik moet even deze vensters hier een keer naar de grond trekken. Maar dit is in een nieuwe berg hieronder. Wordt nu gewoon uitgehakt, zo. En dan gaan we daar proberen een Curse of Binding pakje aan te doen bij Justin. En Curse of Binding betekent, jongens, eenmaal aan, niet meer uit totdat je dood bent. Dus we gaan hem een heel oranje pakje met een pompoen als hoofd geven, waardoor hij ook niks ziet. En dan is hij de lul, want dan moet hij eerst doodgaan voordat hij ooit nog een keer normaal kan kijken en normaal kan lopen en zijn eigen armor weer aan kan doen. Wij moeten ook dan een soort van leather outfitjes hebben, dat het een beetje overtuigend is, weet je? Dat wij ook onze eigen outfits aantrekken. Ja, eigenlijk moeten wij dat dan ook via het systeem doen. Dat wij ons eigen systeem hebben, dat we 3 verschillende dingen hebben. 1 voor jou, 1 voor mij en 1 voor hem. En dat hij ziet ons ook die armor aantrekken via het systeem. Ah, nee, maar gaat hij sowieso kijken wat erin zit? Nee, maar daarom doen we de itemframes overheen. Ja, oké. En dan doen we zo meteen gewoon alsof jij dit in je eentje hebt gemaakt en dat ik er ook niks van af weet. Oh, dat jij er ook niks van af weet, inderdaad. Dan is het geloviger. Ja, geloviger, ja. Nou, het lab is ongeveer wel klaar op deze manier. De lichte toortjes kunnen weg, want het is hier licht genoeg. Ik kom wel smooth quartz. Die moet hier nog, zo. Hoppakee, dan hebben we een lab gecreëerd. Het is niet het beste, het lab die er het best uitziet, maar hij werkt. Dan is het tijd voor de daadwerkelijke hockey's. Ja, hoe noem je de dingen die ze laten werken? Oké, dan hebben we het idee helemaal bedacht. Hier gaat Rick in met normale armor. En daar gaat Justin in met niet-normale armor. Waardoor Justin eerst Rick ziet gaan en denkt, oh, het is veilig. En vlak daarna gaat het eigenlijk fout voor hem. Want het was niet zo veilig. Zo, het staat er nu net Justin Boers, maar Rick Force. Oké, even testen hoor. Ja! Oké. Dan hebben we dat is geregeld. Even de blokken netjes. Kunnen we nu... die maps kan ik even gaan plaatsen. Dan ga ik even naar het water toe. Kan jij die armor regelen voor jezelf? Ik regel mijn eigen armor en die van Justin. Jij zei dat Justin ook armor had. Oké, jongens, ik ga een map maken van de sneeuw, waardoor een beetje een wittige achtergrond gaat zijn. Maar dan moet ik wel helemaal midden in de sneeuwbiome zijn en er mag niks in de buurt staan. Anders wordt de map namelijk een beetje verpest. Huh? Waarom werkt het niet? Niet dat het heel erg is, want dit ziet er ook wel fijn uit, to be honest. Was gelukkig met die maps. Ja, soort van. Niet helemaal, maar het kwam uiteindelijk beter uit. Want de maps waren leeg. Maar het ziet er alleen maar beter uit.
Hier, dat ziet er echt uit als een hier bij je. Oh, zo, ja. Bij jou mis ik er dan twee, omdat die andere twee, ja, die zijn leeg. Ze zijn allemaal gevuld. Wat zit er bij Justin in? Curse of Binding. Oh, wat erg. Dat is gewoon echt een heel Curse of Binding pakje. En dan moet jij moet het eigenlijk ook niet vertrouwen, zeg maar. Hm? Voor de sake ga je ook niet aan de dingen zitten, weet je. Je mag niet checken of het veilig is. Dat mag niet. Je mag ook niet beginnen over hoppers of mogelijk armor die aandoet en zo. Ik zeg wel gewoon, ik moet jullie ready maken voor de kamer. Dus ik kreeg gewoon een kist. Als jij gewoon ook naar je base bent. Ja, ik ga gewoon in mijn base. Ja, top. Oké, dan zie je zo een berichtje in de chat. En dan is het nu tijd om te gaan pranken. Rick en ik doen helemaal alsof we elkaar gewoon de hele tijd niet gesproken hebben. Zijn jullie er allebei nog? Yup, Justin is AFK. Ik heb jullie twee nodig. Ik kom zo. Oké, prima. Weet ik wat allemaal. Dus ik heb Justin nu een berichtje gestuurd. Dat hij is weer bij zijn ijzerfarm weer AFK aan het staan. Of hij deze kant op wil komen. En oh, dat gaat zo leuk worden, jongens. Ik hoop zo echt dat dit goed gaat. Geef me twee min. Oké, ze komen eraan, jongens. Ze komen eraan. Rick doet helemaal alsof hij zelfs even de tijd nodig heeft. Welkom, jongens. Ik vond Rick zijn tomba dinges vond ik zo leuk. Dat ik dacht, ik wil dat ook een keer voor jullie doen. Dus ik moet wel zeggen, ik heb nu deze armor aan. Jullie gaan niet dood. Het is wel veilig in dat opzicht. Mm-hmm. Maar ik moet wel even dat jullie al jullie waardevolle spullen even daarin doen. Voor de zekerheid. Dan krijgen jullie zo meteen. Ja, gewoon voor de zekerheid. Weet je, ik stel, het gebeurt wel. Ik had het niet. Er is als het goed is niks ergs gaat er gebeuren. Het kan bijna niet fout gaan. Maar wie weet. Okay. Mag ik eten bij hem hebben? Ja, dat eten. Dat, als je dat kwijtraakt, betaal ik het wel. Maar dat, in principe zou ik niet kwijt mogen raken. Oké. Kom maar mee. Ik moet wel, het moet wel echt goed werken. Dus jullie mogen echt aan niks komen. Niet dingen hakken, niet checken, niet weet ik veel wat doen, weet je. Ik heb geen niks bij me, dus kom goed. Nee, maar ook niet in kisten kijken. Ook niet in weet ik veel wat doen als je iets ziet, weet je. Niks lopen. Mm-hmm. Want anders gaat het misschien fout. Ik heb er ook een boekje bij, net zoals mijn tombes. Nee, er zit geen boekje bij. Welkom, kom binnen. Okay. Het is mijn lab. Jullie moeten nog heel even wachten. Jullie namen staan daar. Kom maar binnen. Kijk, jullie namen staan daar nog niet erheen lopen. Echt nog niet erheen lopen. Jullie hebben deze zo meteen nodig. Want het kan een beetje donker zijn. Je mag hem niet plaatsen. Maar je mag alleen in je inventory hebben. Dus ga maar in jullie hok staan. Dan doe ik glas voor. En dan ben ik klaar. Je mag nergens aankomen. Glas voor? Ja. Het is veilig. Oké. Zijn jullie er klaar voor? Nee, ik weet dat dat gebeurt. Nee. Ja, ik wist het. Ja. We hebben hem! We hebben hem! Je komt maar, Rick, jij mag ook. Hallo! Ja, dat was hem. Er is geen route, er is niks. Hier zijn spullen, sticker. Ja, hoeveel levels heb je? 29! Heb ik mijn chocobox? Ja, sorry, hier is je chocobox. Die pimper kan ook niet kapot. Nee, je kan hem er ook niet afhalen. Of je moet per se doodgaan. Voor die pimper moet je doodgaan. Oh, ik zag dat je het door had. Ik wilde het nog net iets langer door laten lopen. Maar toen je door had, moest ik wel snel op de knop drukken. Ik dacht, we krijgen wat leuks, maar nee dus. Nee, dat komt helemaal niks. Dit hebben Rick en ik samen gedaan, overigens. Rick is acteur. Rick is acteur in dit. Die wist van alles al. Dit wordt nu gewoon voor altijd in F1 spelen. Je kan niet meer normaal spelen, want ik moet even popoen pakken, want dan kan ik even aan mijn prachtige kijkers laten zien wat jij nu ziet. Vooral omdat ik dit is de armor uit zijn base. Er is nu gewoon een lege armor stand bij hem thuis. Jij ziet gewoon alleen maar dit. Je ziet zo weinig hierdoor. Gast, je kan het ook gewoon niet uitdoen. Dat is het erge. Je kan het met geen mogelijkheid uitdoen. Ja, ik dacht, serieus, we krijgen wat leuks. Ja, maar ik vond de lanterns vond ik ook wel geloofwaardig. Zodat jullie lantern meekregen. Ja. Ik dacht, we krijgen wel echt wat leuks. Maar nee hoor, we zijn gewoon ergens top. Het is voor het eerst gelukt bij iemand op de server om Curse of Binding aan te krijgen. En ik echt gewoon zijn schoenen vast, want ik ga deze nooit meer aan kunnen trekken. We kunnen jou... Hij is dood! Nee! Nou, hij is wel gelijk zijn armor af. Oh, wat was dat oprecht amazing. We doen nu even de items doen we in de shulkerbox. Dit is de Curse of Binding. Dus dat kan je legit alleen afkrijgen als je dood hebt, als je doodgaat. Nou jongens, dan is dat bij deze het einde van de video. Ik sta hier met Rick en Justin de outro te doen. Als jullie hem leuk vonden, abonneer dan zeker even. Ben je helemaal tot dit punt in de video gekomen, reageer dan even. Vuurwerk. Ik weet niet waarom, maar dat vind ik wel een goeie. Abonneer, like zeker even. Spreek je later, glaasje water. Tel tot 4, flesje bier. Tot de volgende keer. Doei. Yeah.